Nee, het is om te houden. Oh ja. Dames en heren, de muziek is zachter, kunt u alles beter horen, want het is minder. Ik hoop dat u ook heel intens luistert, dat u niet een loopt door te kwekken, want dan hebben u misschien wat gemist. Moet u zelf weten hoor, ik kan u niet tegenhouden, want ik kan u niet dwingen. Maar ik hoop dat u wel respect ervoor hebt. Wat ik u nu zeg, dat u goed gaat luisteren en intens gaat luisteren en mij niet stoort nergens mee. Niet met het geheugen, niet met verhalen, want dat stoort mij. Ik hoop dat u kunt begrijpen, want dan word ik afgeleid, zou ik afgeleid kunnen worden. Dus doe dat niet. En nu laat ik dus de Bocelli-stijl horen, Nessun Dorma. Je moet eerst inzoomen, want dat doe ik met mijn oor. Weet je waarom ik dit met mijn oor zo doe? Dan kan ik het in mijn hoofd horen, dan kan iedereen praten wat hij wil, maar dan kan ik niet in de bar raken. Kunt u begrijpen wat ik nou zeg? Ga maar eens met die vingers zo in je oor zo. Dan ga je praten, dan hoor je duidelijk in je hoofd. Ja? Ja. Klopt het? Ah, je wetenschappelijk bezig, dus geen flauwekul. Dus onthoud het goed, ik zit geen flauwekul te vertellen. En nou gaat het komen hoor, dus heel stil wezen nu, want nu ga ik me concentreren. Nessun dorma, nessun dorma, Uppurio principesta, nell'ola presso stanza, guardi la stella, la tremolo d'amore e speranza, che bello chiama dell'amor, il mio patra donna pora, e alla pensiero la travantate stelle, la travantate stelle.